De laatste fase van de reconstructie Essen Stroom worden vandaag uitgelegd aan geïnteresseerden door Waterschap de Dommel. Omroep Dommeland, het nieuws uit uw regio. Wat was de aanleiding voor de aanpak van het gebied Essen Stroom? Nou ja, de aanleiding is eigenlijk dat we een robuuster beekdal willen. Dus de Essenstroom en eigenlijk de omliggende oevers ook natuurlijker willen inrichten. En dat er ook ruimte komt voor water. En ook een stukje natuurontwikkeling. En daar hebben we de plannen de laatste jaren voor gemaakt. En wat we nu gaan doen is een eerste fase proberen uit te voeren. Een robuuste beekdal, kun je dat eens iets nader verklaren? Nou, dat je water eigenlijk ook een beetje de ruimte geeft en niet gelijk schade of overlast hebt van al dat water wat er langskomt. Hè. Kijk naar de huidige regenval. Ja, het staat behoorlijk hoog. Het is overal heel nat en met dit plan proberen we eigenlijk dat daar ruimte voor te maken, dat daar eigenlijk niemand last van heeft. En dat je dat kan laten stromen waar het op dat moment stroomt. En daar doen we met dit plan maatregelen voor proberen uit te voeren. En de natuurontwikkeling, waar moeten we daarbij aan denken? Nou ja, enerzijds die meanders, hè, dat je de Essenstroom meer kronkels laat maken. Maar ook gewoon de aanliggende oevers, dat bos kan worden of weiland of hooiland. Wat gewoon natuurlijker mag ontwikkelen. Dus in tegenstelling tot bijvoorbeeld agrarische gronden. Een beetje divers, ook om flora en fauna de ruimte te geven. Ja, precies, daar doen we dat voor. Dat dieren en planten een plek kunnen vinden en ook de verbinding kunnen maken tussen bijvoorbeeld natuurgebieden als de Campina en Bossenbroek. Hè, wat als je met de stroom mee zou drijven, kom je uiteindelijk bij Den Bosch en Bossenbroek uit. Daar leg je dan de verbindingen tussen. Belangstelling vanwege? Heemkunde en vanuit de archeologische kant. Okay. En uiteraard ook vanuit de natuurkant. Eens kijken van wat ze er allemaal gaan maken van deze stroom. Ja, ja, mijn belangstelling zit het meest in het wat er gaat gebeuren in het gebied wat erachter zit. En dan met name tot de waterstand. Wat ze met water gaan doen? Ja, en de waterstand die dan in het gebied wat erachter ligt, wat daar nog van toepassen. Of dat van invloed is op de hoogte van de waterstand. Ja. Ja. En in het traject zitten dus behoorlijk wel archeologische waarden. Dus mogelijk ben benieuwd hoe ze daarmee omgaan. Daar zullen ze toch wel verantwoord mee omgaan, neem ik aan. Dat hoop ik wel, dus dat gaan we horen. De laatste fase, wat zijn de plannen daarvoor? Nou ja, we hebben natuurlijk 2 jaar geleden een plan vastgesteld in ontwerp. Dat ging over de hele Essenstroom tussen Haren en Es. En waar we nu aan toe zijn is om een deel van die maatregelen die we toen verzonnen hebben uit te voeren. Dat noemen we fase 1. En die staan hier achter mij op de kaart. Okay, kun je eens op die kaart aanwijzen welke fase we nu ingaan? Nou ja, dat gaat om de maatregelen die in de gekleurde vakken zitten. Het zwaartepunt zit wel rond S, waar we een vispassage willen maken. En ook de dijken die er nog her en der liggen willen aanpassen. Maar het gaat ook om kleinere plekjes waar we bijvoorbeeld stuwtjes willen zetten om het water langer vast te houden. En hier onderin op de kaart zie je bijvoorbeeld de Rozep. Dat is een beek die we helemaal willen herstellen voor de laatste 500 meter. Hebben jullie daar nog een tijdsplanning voor? Ja, die staat eigenlijk op deze kaart juist aangegeven. Dat we globaal volgend jaar, 2024, moet dit allemaal gebeuren. Ik kom uit Bokstel. Uit Bokstel. Ik vind het wel interessant. Ja, wij wonen daar vlakbij. Dus waar is vlakbij? Wij zijn benieuwd waar het... We zitten bijna aan de... Waar wat te doen is. Ja, waar wat te doen is. Wij wonen hier. Dus ja. Oké, okay. Ja. Ja. We zitten midden in het gebied, dus wij willen graag weten wat de plannen zijn. Ik kom uit Vught. Vught? Ja. En toch interesse in het project? Ik vind het wel interessant, ja. Ik loop en ik fiets veel. Dus ik wil weten wat er allemaal gaat gebeuren. Jullie gaan al snel beginnen. Klopt, ja. We gaan in 2024, begin 2024, starten met fase 1 van onze werkzaamheden aan de Essenstroom. Dat doen we samen met onze aannemer, Ploegam, in combinatie met een oude. En het adviesbureau Haskoning ondersteunt ons daarbij. Advies Haskoning, die heeft alles al in kaart gebracht. Haskoning heeft ons inderdaad geholpen met het opstellen van het ontwerp en zo. En ja, dat klopt. Oké. En jullie beginnen in? Wij beginnen januari 2024 met fase 1 van het werk. En wanneer eindigt het, als alles goed gaat? Als alles goed gaat, dan ronden we deze werkzaamheden. Dus dat is dus fase 1 van het werk, ronden we eind van volgend jaar af, ongeveer. En daarna komt ook nog fase 2 van het werk, dat is de grote hap.
Ja, we hebben net van Hans gehoord wat jullie precies gaan doen. En we willen graag op de hoogte blijven van alle werkzaamheden. Heel goed, nou, blijf graag op de hoogte. Je kunt ook op de site www.dommel.nl alles vinden. Abonneer je op onze nieuwsbrief en regelmatig sturen wij nieuwsberichten uit. Nou ja, het is weer een heel andere toekomst, hè? In de zin van een nieuwe toekomst? Nou, een natuurlijke toekomst, denk ik. Dat, zo, dat voor de natuur beter is en voor de planten en zo. U woont zelf in Es? Nee, ik woon in Haren. De voorstad van Es. En u woont dan wel in de buurt van? Jawel, ik heb altijd hier gewoond. Ah ja, dus echt vanuit het verleden heeft het u belangstelling? We hebben hier 75 jaar geboord, ja. Prachtig hoor, het wordt echt mooi. Toen hebben we de oude toestand hebben we ook meegemaakt dat deze allemaal bimden waren. En overstromingen neem ik aan? Overstromingen. En hier hadden we grond liggen achter de Nemelaar. En daar stond heel de winter stond vol water tot in juni toe eigenlijk. Hè. Kon je wel mooi schaatsen? Jawel, alles konden we mooi doen. En heel normaal dus eigenlijk dat het elk jaar onderliep. Ja, ja. En dan moesten we met de koeien moesten we ook daar naartoe en dan weer naar Oosterwijk toe. Ja. Achteraan de wagen en aan de kar. Ja. Dat was een heel verandering eigenlijk. Hè. Ja. Toen hier die kranen allemaal stonden te draaien. Hè. Toen die rivier gemaakt is eigenlijk. Ja, dat was een hele onderneming, denk ik. Dat is in 63 geweest, denk ik. Ja. En wanneer kun je stellen dat het plan voldoet aan de doelstellingen? Nou ja, dat moet je natuurlijk ook meten als het eenmaal er ligt. Hè, van, er zijn hele monitoringsprogramma's voor dat biologen en ecologen in het veld gaan kijken of die plantjes en die beestjes bij wijze van spreken ook in grotere aantallen voorkomen of nieuwe soorten zich vestigen. Maar dat is een verhaal wat na het project eigenlijk pas gebeurt. In de omgeving van Es, daar staat een grote stuw. Nou, daar kunnen de vissen gewoon niet overheen zwemmen. Eén richting verkeer, alleen maar naar beneden, maar niet meer terug. Die gaan we helemaal weghalen, bouwen we een nieuwe stuw voor terug. En tegelijkertijd bouwen we graven we door de weilanden van Brabants landschap in dit geval. Een nieuw kleiner watergangetje waar de vissen gewoon doorheen kunnen zwemmen om voorbij de stuw te komen. Ik neem aan dat er in het bij aanvang een budget is gereserveerd. Hebben jullie het idee dat het qua budget wel haalbaar is? Jazeker. Nee, het bestuur heeft al jaren geleden natuurlijk dit. Het staat in het waterbeheerplan. Dit willen we graag doen als waterschap. En daar is ook het geld voor gereserveerd. En voor dit plan is het budget ook gewoon beschikbaar. Wat levert het voor Es op? Ik denk dat het voor Es een hele aanwinst is dat je zo'n aantrekkelijk natuurgebied met veel water rond het dorp krijgt.